Dan moet je kijken. When the Sunday law will be backed by the civil power, Wat denk je wat er gaat gebeuren als ze ook de steun krijgen van de staat? you can imagine how aggressive the Sunday keepers will be. Kun je je voorstellen hoe agressief ze dan zullen zijn? This man is already very aggressive, Want deze man is al behoorlijk agressief. like a roaring lion, Als een brullende leeuw. seeking whom he can devour. Om te kijken wie die kan verslinden. Now, when we come to this situation, Als we deze situaties werkelijk gaan meemaken, can we still stand up for Jesus? gaan we dan nog steeds opstaan voor And therefore, Jezus? every trial that come into your life Daarom, iedere beproeving die in uw leven komt, helps you to grow stronger in the Lord, helpt u om sterker te worden in de Heer. to put your trust in God. Om uw vertrouwen in de Heer te stellen. And so a time is coming En daarom een tijd komt that those who honor the Bible Sabbath will be blamed as enemies of law and order. dat diegenen die de Bijbelse Sabbat eren, de schuld zullen krijgen als vijanden van de wet en van de goede orde. You may defend yourself and say, well, I'm keeping the law of God. Je kunt zeggen ter verdediging, ja, ik hou de wet van God. But in this coming one world religion, Maar in deze ene wereldreligie, it's not a religion that will be God-centered, but man-centered. dat is geen religie die zich richt op God, maar op de mens. And therefore, if you study about the human rights, En daarom als je studeert over de mensenrechten, to uphold Sunday, om de zondag hoog te houden, they will not talk from a religious aspect, zullen ze niet praten vanuit een religieus aspect, but from a humanitarian aspect, maar van een humanitair achtergrond, based on human dignity. gebaseerd op menselijke waardigheid. We have to be wise as serpents We moeten wijs zijn als de slangen and harmless as dove. en argeloos als de duiven. Now, whenever people come to me and talk about the Sabbath Sunday issue, Wanneer mensen met mij spreken over de Sabbat-zondag kwestie, I talk from a health point of view. dan adresseer ik het meestal vanuit een gezondheidsperspectief. We are created by God and we need to rest. Wij zijn door God geschapen en we hebben rust nodig. We have the daily rest and the weekly rest. We hebben de dagelijkse rust en de wekelijkse rust. Can you imagine if you did not get your sleep last night? Stel voor dat u helemaal niet kon slapen afgelopen nacht. All of you would be sleeping now in my sermon. Dan zouden jullie allemaal slapen nu in mijn preek. You need rest. Je hebt de rust nodig. And you need that weekly rest. En ook de wekelijkse rust is Because noodzakelijk. rest in itself brings what? Healing. Want de rust brengt genezing. So if you want to be in health, Dus als je in gezondheid, een goede you gezondheid wil hebben, have to respect the daily rest and the weekly rest. moet je de dagelijkse rust en de wekelijkse rust respecteren. Remember, our heart beats the slowest when? On the seventh day. Want ons hart klopt iets langzamer op de 7e dag. Look at the beavers. Kijk naar de bevers. Go on YouTube. Als je op YouTube kijkt, They did a study about the beavers. ze hebben gestudeerd over de bevers. They don't work on the seventh day. Ze werken niet op de Sabbat. Look at the bacteria. Kijk naar They bacteriën. rest on the seventh day. Die rust op de 7e dag. Talk about transplanting human organs. Over het transplanteren van organen. They have the 7-day cycle. After 14 days, they see whether the patient can adjust to this organ transplant. Daar heb je ook te maken met zo'nzelfde cyclus. Na 14 dagen kunnen ze namelijk bestemmen of dat het nieuwe orgaan door het lichaam geaccepteerd wordt of niet. So we need to educate the world. Dus we kunnen ook een stuk
onderwijs geven. Educate and agitate the world. Ja, dus onderwijs geven en deze zaken iedere keer naar voren brengen. And we will be blamed for the judgments that are coming upon this earth. We zullen de schuld krijgen van de oordelen die over de aarde komen. Every calamity, the blame will be on God's people. Wat van rampen er ook komt, zal Gods volk de schuld Can you ervan imagine, krijgen. like in Venezuela, Zoals bijvoorbeeld in Venezuela. the double earthquake that hit Venezuela? De dubbele aardbeving die daar toesloeg. And if they would blame God's people, Stel dat ze Gods volk de schuld gaan you can geven. imagine the citizens of Venezuela will attack God's people. Dan kun je voorstellen dat de inwoners van Venezuela zo boos zouden worden op Gods So volk. the devil wants to trap God's people. Dus ze zouden dan aanvallen kunnen verwachten. En zo leggen ze een valstrik voor Gods volk. For a few decades, the devil has been working round the clock Want de duivel werkt rond de klok to create what we call a one global system, om één wereldwijd systeem te ontwikkelen. a one economic order, Eén economische orde, a one political order, één politieke orde and one religious order. en één religieuze orde. Is it happening today? Gebeurt dat vandaag? Here it says, Great Reset promoter Klaus Schwab says, the time has come for all world governments to unite and take control of what? Of all global systems. De promotor van de grote reset, Klaus Schwab, zegt dat de tijd gekomen is voor alle wereldregeringen om te verenigen en de controle te nemen over alle wereldwijde systemen. So one system of buying and selling, Eén systeem om te kopen en verkopen. one currency for buying and selling, Ene munt. and those who do not bow down to Sunday will not be able to buy and sell. En diegenen die niet meedoen, liggen eruit. The Bible clearly tells us De Bijbel zegt ons duidelijk in Revelation 17 in Openbaring 17 that the 10 horns which thou sawest are 10 kings, de 10 horenen die u zaagt zijn 10 koningen. which have received no kingdom as yet, Ze hebben nog geen koningschap ontvangen. but receive power as kings 1 hour with the beast. Maar ze zullen samen met het beest 1 uur koninklijke macht ontvangen. Now this prophecy is not yet fulfilled. Deze profetie is nog niet vervuld. When the one world government will be formed, Maar wanneer die ene wereldregering as vormt, most of us know that the world will be divided into 10 regions. en de wereld hebben ze verdeeld in 10 regio's. Now my country comes in region number 9. En mijn land valt onder regio 9. Europe comes in region number 2. En wij in 2. And then verse 13 says, they will have what? One mind, En vers 13 zegt, deze zijn eensgezind. one thinking, Ze zullen één zijn van denken, one understanding, één begrip and one global system. en één wereldwijd systeem. And they shall give their power to whom? Ze zullen hun kracht en macht aan wie geven? To the beast. Aan het beest. Not to a literal beast. Niet aan een letterlijk If beest. you look in Daniel chapter 7 verse 17, a beast represents a kingdom. Zoals we zien in Daniel 7 vers 17 dat een beest een koninkrijk voorstelt. To which kingdom? En aan welk koninkrijk? To the papacy. Het pausdom. Today, who's the forerunner for the Roman Catholic Church? En wie helpt de katholieke kerk? It's the United States of America. Dat is Amerika. She is preparing the way for the Roman Catholic Church to take control. Zij bereidt de weg voor de Rooms-Katholieke kerk om de macht over te nemen. Look at Trump's administration, Kijken naar de administratie van Trump. based on Project 2025. Het is gebaseerd op project 2025. And if you read this 900 plus book,
En als je kijkt naar dit boek, 900 plus bladzijden, I think it's in page 28. bladzij 28 dacht ik, They talked about destroying Iran. hadden ze het over om Iran uit te schakelen. They told that we are going to war against Iran. We gaan vechten tegen Iran, stond daar al in. And the next country is China. En het volgende land wat ze plannen, dat is wat erin stond, is China. There is going to be an economic war. Een economische oorlog. And eventually the other small countries like Cuba En de kleinere landen zoals Cuba will all be taken under the control of the Roman Catholic Church. zullen onder katholieke heerschappij komen. So the world will have one thinking. De wereld zal één zijn van denken. And when they have one mind, En als ze één zijn van denken, eensgezind, verse 14 says dan zegt vers 14, that these shall make war with the Lamb. ze zullen oorlog voeren tegen het lam. Who is the Lamb? Wie is het lam? Jesus Christ. Dat is Jezus Christus. But they cannot go to the third heaven and make war with God. Maar ze kunnen niet naar de derde hemel gaan en oorlog voeren met God. So they will make war with God's people. Dus ze gaan oorlog voeren tegen het volk van God. But we praise God that this verse does not end there, Maar we zijn blij dat het vers daar niet eindigt. because it says the Lamb shall overcome them. Want er staat, maar het lam, die zal overwinnen. For he is Lord of lords, Want hij is koning der koningen, King of kings, Heer der heren. and they that are with him are called and chosen and faithful. En zij die samen met hem zijn, geroepenen, uitverkorenen en gelovigen. So the universal day of rest, Sunday, is coming indeed. Dus de universele dag van rust, zondag, zal komen. You know, we have to look at events. We moeten kijken naar gebeurtenissen. Not only the Bible, but you need to connect the events with the Word of God. Ja, je moet de gebeurtenissen die je om je heen ziet gebeuren, moet je verbinden met het woord van God. Because events are like a clock hanging on the wall Want gebeurtenissen zijn net als een klok die aan de wand hangt. to tell us where we are in time. Om ons te vertellen waar we zijn in de stroom van de tijd. Well, that clock is dead. Onze klok die klopt niet. I'm always getting deceived when I look at that clock there. Ik word misleid als ik kijk naar die klok. So events are important. Dus gebeurtenissen zijn belangrijk. What's happening in America? Wat gebeurt er in Amerika? Trump becomes first US president to call for national Shabbat. Trump wordt de eerste president om op te roepen voor een nationale Shabbat. If he can call the national Shabbat for the Jews, Als hij een nationale Shabbat kan uitroepen voor de Joden, how much more he can call for a national Sunday law for all the Christians in America. hoeveel te meer kan hij ook zoiets instellen voor alle christenen in Amerika? Now, this person, Deze persoon, his name is Jonathan Berry. Jonathan Berry, He is the solicitor for the Department of Work in America. hij is verantwoordelijk voor de arbeidspartij in Amerika. The Sunday law will come through the Department of Labor. En de zondagswet zal komen via de Partij van de Arbeid. Because it has to do with work. Het heeft namelijk met werk te maken. Listen to what he had to say. Luister naar wat hij te zeggen had. So this is it sounds controversial, and it's specifically the idea of encouraging Sabbath rest through discouraging commerce on the Sabbath. Now he's talking about the Sabbath. Hij spreekt hier over de Sabbat. Is it the 7-day Sabbath? Is dit de zevende dag Sabbat? No, it's Sunday. Nee, dat gaat over de zondag. Even late Pope Francis talked about the Sabbath. Ook Paus Franciscus had het over de Sabbat. If you look at his Laudato Si 237, Als je kijkt naar zijn Laudato Si, 237,
237. 237. He talks about keeping the Sabbath. Dan heeft hij het ook over het houden van de Sabbat. What's about Sunday, not Sabbath? Maar ze passen het toe op de zondag en niet op de zaterdag. So what is Jonathan Berry saying? Wat zegt Jonathan Berry hier? Encouraging Sabbath rest Wij bemoedigen de Sabbatsrust through discouraging commerce on the Sabbath. door het ontmoedigen van de handel op de Sabbat. Now, over the years, the Pope has been talking about the importance of Sunday. De paus heeft al herhaaldelijk gesproken over het belang van de zondag. No work, Sunday is good, not just for faithful. Geen werk op zondag is goed, niet alleen voor de getrouwen. Keeping stores open on Sunday is not beneficial for society. Ja, paus Francis zei, de winkels openhouden op zondag is niet goed voor de samenleving. So when the Sunday law comes, Dus wanneer de zondagswet komt, there will be a little flock, zal er maar een kleine kudde zijn. not many, Niet vele. because Sister Ellen G. White said Want zuster Weitse schreef that not even 1 in 20 will make it to heaven. dat niet 1 op de 20 voorbereid is op de hemel. So a very small group Een hele kleine groep zal het zijn will oppose Sunday worship. die tegenstand zullen leveren tegen deze zondagsbeweging. It will be urged that the few who stand in opposition Ja, mensen zullen zo argumenteren dat die paar die dus er tegen zijn, opposition to the church and to the state. die tegen kerk en staat zijn, They say they should not be what? Tolerated. moeten niet getolereerd worden. It's better for them to do what? To make them suffer Het is beter dan dat zij lijden, than for the whole nations to be thrown into confusion and lawlessness. dan dat hele naties in verwarring en wetteloosheid vallen. You see, history is repeating. Je ziet hier dat de geschiedenis zich zal herhalen. When the trial of Jesus was taking place, Want toen Jezus voor het tribunaal stond, the church leaders said, it's better for Christ to die than for the whole nation to suffer. toen zeiden de kerkleiders precies hetzelfde. Ze zeiden het is beter dat Christus sterft dan dat de hele natie moet lijden. Now, in the past, In het verleden, during the rulership of pagan Rome, tijdens de regering van het heidense Rome, it says, under Rome's rule, staat onder de regering van Rome, people said that those who suffered for the gospel were what? Evildoers in partnership with whom? With the devil, with Satan. ja, onder de regering van Rome zeiden mensen dat diegenen die leden omwille van het evangelie, dat ze boosdoeners waren die in partnership met Satan waren. It will be the same way now. En ze zegt hier, zo zal het nu weer zijn. And so when you look at Daniel chapter 2, Dus als je kijkt naar Daniel 2, look at that multi-metal image. dat grote beeld met die verschillende The metalen. legs of iron represents pagan Rome. Je had de benen van ijzer die het heidense Rome voorstelden. Remember, there are two faces of pagan Rome. Het heidense Rome had 2 gezichten. You have the papal Rome. Je had het pauselijke Rome. And today we will be living under the papacy very soon. En we zullen heel spoedig onder het pausdom opnieuw leven. Satan will use what? Miracle working power against those who obey God. Satan zal wonderwerkende krachten gebruiken tegen diegenen die God gehoorzamen boven menselijke wetten. And it says the spirits will declare that God has sent them to convince those who reject Sunday that they are wrong. De geesten zullen verklaren dat God hun heeft gestuurd om diegenen die de zondag verwerpen te overtuigen dat ze
verkeerd zitten. How will you defend the Sabbath truth? Hoe gaat u de Sabbatwaarheid When the, verdedigen when the world has rejected the word of God, wanneer de wereld het woord van God aan de kant heeft gezet? now, something recently took place in the world Er is net iets voorgevallen which caught my attention, wat mijn aandacht vroeg. because the Lord is telling us we have far more to fear from within than from without. Want de Heer zegt, we hebben meer te vrezen van binnenuit dan van buiten. And so we need to prepare ourselves for that time. We moeten onszelf hierop voorbereiden. It was on March 19, 20, I think it's 2026. I got that wrong, I think. Ja, moet 19 maart 2026 zijn. Ik heb hier een typfoutje in. It is a wake-up call for you and for me. Ja, dat was een wake-up call voor alle Adventisten. Do you know what happened on this day? Weet u wat hier gebeurde? The Adventist Church was banned in one country. De Adventkerk werd verbannen in één land. We have a lot of lessons to learn by this incident. We hebben veel lessen te leren van dit incident. This was in Kyrgyzstan. Dit gebeurde in Kyrgyzstan. Bans one of Adventist religious organizations. Verband een van de Adventistische religieuze organisaties. Then they went to court. Ze gingen naar het gerecht. Adventist church ban labeled as what? Extremists. De Adventkerk werd verbannen en ze kregen het label, je bent extremist. I need to check the year. I think it's 2026. Have you heard about this news? Hebben jullie dit nieuws gehoord of niet? No one. Okay. Niemand. Kyrgyzstan, Kyrgyzstan. one of the former Soviet countries. Ja, in de voormalige Sovjet-Unie. And so they went to court. En ze gingen naar het gerechtshof. And the Supreme Court said here En het Hooggerechtshof zei that permanently they will ban the Adventist church because they are extremists. En het Hoge Gerechtshof oordeelde zo dat inderdaad Adventisten permanent zouden worden verbannen en dat ze dus vielen onder extremisten. Now listen what the news had to say. Nou, luister wat het nieuws te zeggen had. Persecution against Christians rising in Kyrgyzstan, now with a ban imposed on the True and Free Adventist Church. Okay, true True and free Adventist church. Ware en vrije Zevende-dags Adventisten noemden ze zich. Felix, why did the Kyrgyz government ban the True Free Adventist Church and label them extremists? Okay, that's Well, the this question. is what we don't really know. This is a very small religious community. It's one that meets for worship without registration, without state permission. But it's not dangerous. It does not violate the rights of other people or call for the rights of other people to be violated. They are not dangerous people. Ja, ze zeggen hier heel duidelijk, het zijn geen gevaarlijke mensen. It is a small group. Het is een kleine groep. They don't violate the rights of other religions. Het is niet zo dat zij de rechten van anderen overtreden of wat dan ook. Dat ze de rechten van anderen wegnemen. And they are not registered. Ze zijn niet geregistreerd. And so they ban them. Ze zijn verbannen. They confiscated about 2,000 religious books from community members, many of them by Ellen White and other Adventist writers. And they just went through the book looking for any comments, particularly about other faiths. And
You see, they look for Sister Ellen G. White's books Ze and gingen- confiscated. Ze gingen zelfs door de boeken van Ellen White, die werden geconfiskeerd en ze gingen die heel nauwkeurig onderzoeken wat er over andere denominaties in stond. The great controversy book will be banned very soon. De grote strijd zal de eerste zijn op de lijst die verbannen wordt. The devil tried to kill Sister Ellen G. White when she was writing this book. De duivel probeerde om haar te doden tijdens dat zij dit boek schreef. And therefore the devil is so clever, De duivel is heel erg slim and therefore he brought out what? The great hope. en daarom werd het boek De Grote Hoop To be uitgebracht. at peace with all Christian denominations. Om vrede te kunnen hebben met alle andere denominaties. Were these evaluators religious experts, Christians? Do they have theology degrees? How did they determine and assess extremism? What were they looking for specifically? Incitement to violence against other faiths? What was it? Yeah, good question. So, why this small group of Christians at True and Free Adventists would represent any threat to the government. They represent no political threat. They don't stir up problems within society. They're not a unpopular group because most of the population never heard of them. They have no political connection. Ze zegt, ze hebben geen politieke connecties of niks. Why did the government ban them? Waarom heeft de regering hun verbannen? They've previously gone after other communities, the Ahmadi Muslims, Falun Gong, the Chinese spiritual movement, and it tried to have Jehovah's Witnesses banned in Kyrgyzstan several years ago. So all religions that are not in the mainstream are getting banned in Kyrgyzstan. Ja, dus wat hier getoond wordt is dat niet alleen Zevende-dags Adventisten, maar ook andere groepen die niet in de mainstream, in de grote massa vallen, dat die ook buiten de boot vallen. Die worden ook verbannen. They went after the Ahmadi Muslims. Zo gingen ze bijvoorbeeld ook achter die Ahmadi moslims. This group is not in the mainstream. Deze groep is niet in de They hoofdstroom. went after Falun Gong. Achter Falun Gong van China. So what is the strong message that is being given to us today? Wat is de boodschap die ons gegeven wordt? You have to be a normal Christian. Je moet een normale christen zijn. You have to be a normal religious person. Een normale religieuze persoon. You have to belong to the mainstream. Je moet bij de grote massa horen. You cannot have your own group. Je kunt niet je eigen groep hebben. It has to be certified by the world. Het moet gecertificeerd zijn door de wereld. Now, how many of you know Brother Lawrence on YouTube? Hoeveel van jullie kennen broeder Laurens? You know this person? Very popular Kennen person? jullie deze persoon? Okay, just one hand. I follow him because he gives all the news that takes place in the SDA church. Hij geeft veel nieuws van wat er gebeurt binnen het Adventisme. Very outspoken. Hij is heel direct. Wear all kinds of shirts with different designs. Allerlei shirts draagt hij. And obviously he put this in his news about what took place in Kyrgyzstan. En hij verwerkte dit ook, wat er gebeurde in Kyrgyzstan. Now listen to what he had to say. Luister wat hij had te zeggen erover. But what I just want to show you is that these Adventists are not part of us. They are not part of the mainstream SDA church. They call themselves the True and Free Reform Seventh-day Adventist Church. That sounds like an offshoot organization, right? Okay, what did he say? That sounds like an offshoot organization. Ja, dus hij zegt, ze hadden zichzelf de ware, vrije, gereformeerde Adventistengemeente genoemd. Maar hij zegt dat klinkt als een afscheiding.
Okay, organisatie. so it gives us a hint that the true and free Adventist church has an organization. Dus je denkt van oké, ze hebben een organisatie, de ware Zevendaagse Adventisten. And not from the mainstream. En ze horen niet bij de grote organisatie van Adventisten. So somebody watching me right now may want to find out more about this church, which is not part of the SDA church, but they bear the name of Seventh-day Adventists, you know. And as I said, it sounds like an offshoot organization. Okay, again he says it sounds like an offshoot Dus hij organization. zegt, laten we eens even verder kijken van wie ze nou precies zijn. Maar ze hebben wel de naam Adventist ergens, maar ze zijn geen deel van de grote gemeente. Dus het moet wel een of andere afsplitsing zijn. Now when we do the work for the Lord, Wanneer we het werk voor de Heer doen, how should we work for God? hoe werken we dan voor God? Well, if you're a church worker, yes, you can work for the Lord. Als je werkt binnen de gemeente, If you're a non-church worker, you also can work for the Lord. als je niet valt onder de kerk, dan kun je ook voor de Heer werken. So there are two channels that you can work for the Lord. Er zijn 2 kanalen waarin je voor God kan werken. If you're working in the church, Als je in de gemeente werkt, Sister Ellen G. White called them the regular lines. noemt Ellen White dat de officiële lijnen. If you're a lay member, Als like je een leek bent, maybe like some of you and misschien myself, als een aantal van u en zoals ik zelf, we belong to the irregular lines. wij horen bij de onofficiële lijnen. So these are what? The 2 channels to proclaim the gospel message to the world. Hier zijn 2 kanalen om het evangelie aan de wereld te brengen. But what is happening today in our church? Maar wat er gebeurt in onze gemeente, No one is talking about the irregular lines. niemand heeft het over de onofficiële lijnen. Daar hoor je niet van de kansel van. I never hear that. Ik heb het nog nooit gehoord. They talk instead about what? Ze hebben het The alleen. self-supporting ministries. Ze hebben het over de self-supporting ministries. Nothing about the irregular lines. Maar ze spreken niet over de onofficiële lijnen, zoals Ellen White het noemt. I have many friends in self-supporting ministries. Ik heb veel vrienden in self-supporting ministries. They're doing a good work. Ze doen een goed werk. They're working alongside with the church. Ze werken samen, of naast de gemeente. It's not a problem. Dat is geen probleem. They're in good books with the church. Ze zijn in goede termen met For example, de kerk. like ASI, Bijvoorbeeld ASI, GYC, de GYC, OCI. OCI. They're working alongside with the mainstream Ze church. werken met de kerk. They're doing a fantastic work. Ze doen goed werk op zich. And why are they at peace with the church? En waarom zijn ze in harmonie met de kerk? Because the tithes and offerings have to go to the storehouse, the general conference. Omdat de tienden gestuurd worden aan het schathuis, namelijk naar de generale conferentie. So whether you preach truth or error, it does not matter. Of je waarheid brengt of leugen, maakt niet uit. As long your tithes and offerings go there. Zolang als je tienden en gaven daar naartoe gaan, zullen ze niet nergens over hebben. It is time, it says, the church members understood that everywhere there is work to be done in the Lord's vineyard. Zuster White zegt, het is tijd dat kerkleden zouden begrijpen dat er overal werk te doen is in de wijngaard des Heren. No one is to wait for a regular process before they make any efforts. Niemand die moet wachten op officiële processen voordat ze moeite doen. Now, if I worked in the regular lines, Als ik werk in de officiële lijnen, I cannot just come and preach here. dan kan ik niet zomaar hier komen spreken. First, a committee has to take place. Dan moet er eerst een vergadering plaatsvinden. Next, they have to identify where I am going, with whom
I am going. En dan gaan ze identificeren waar ik wel naartoe ga en met wie ik dan ben. Next, whether this institution is aligned with the mainstream church. Is deze ministerie, dit zendingswerk, wel in lijn met de officiële kerk? So a lot of time goes. En zo gaat de tijd voorbij. Your hands are tied behind your back. En je handen zijn gebonden. But time is short. We need to work quickly and effectively. Maar de tijd is kort en we moeten effectief werken. They should take up the work right where they are. En hier adviseert zuster White, ze moeten het werk opnemen daar waar ze zijn. There should be many at work in what are called what? Irregular lines. Er moeten velen werken in wat je noemt de onofficiële lijnen. Now I'm not saying that the regular lines are not doing their work. Ik zeg niet dat de officiële lijnen niks doen. They are doing the work of the Lord, Ze doen werk voor de Heer, but at a slower pace. maar het gaat wel langzamer, sowieso. Because there's a lot of what we call red tape. Er is een heleboel bureaucratie, zouden wij zeggen. Whereas with the irregular lines, Met de onofficiële lijnen you have a free hand. heb je vrijheid. And therefore the Lord is telling us that we should be what? Many at work. Where? In the irregular lines. Velen moeten werken hier, zegt ze, in de onofficiële lijnen. But no one is talking about it. Maar niemand heeft het daarover. They talk about the self-supporting ministry. Ze hebben het over de self-supporting ministries. But when you join the self-supporting ministries, there are conditions that are applied. Maar als je in die ministries stapt, dan zijn er voorwaarden. If they find out that you channel your tithe elsewhere, Als ze uitvinden dat jij je tiende elders betaalt, you will be disfellowship from OCI, GYC, dan zul ASI. je uit de organisaties van Azië en OCI enzovoorts gegooid worden. But remember, is there only one storehouse? Maar is er alleen maar één schathuis? There is more than one Er storehouse. is meer dan één. So note, God is not asking us to form another organization. God vraagt ons niet om een nieuwe organisatie op te richten. You can be a lay member. Je kan een leek zijn, You can have a group. je kunt een groep hebben, You can worship. je kunt samenkomen, But aanbidden. God is not asking you to form another Maar organization. God vraagt niet dat we een nieuwe organisatie oprichten. Because if you look at church history, Want als je kijkt naar de kerkgeschiedenis, you have here the 7 churches. je hebt de 7 gemeenten. We are where? In En the waar 7th. zitten wij? Wij zitten aan het eind, in de Laodicea And the conditie. period is from 1844 to the second coming of Jesus Christ. Van 1844 tot aan de wederkomst. And if you should form another organization, Als je een andere organisatie vormt, what will you call that church? The 8th church? heb je dan de 8e gemeente. No. We are in a lukewarm condition. Wij zijn in een lauwe toestand. You cannot say this is the Laodicean church 1.0. Ja, we hebben niet Laodicea 1.0. And now we are in Laodicean church 2.0. En nou 2.0. Have you used these softwares? They have different versions. Je kent toch wel die verschillende softwareversies? Version 1, version 2, version 3. Versie 1, 2, 3. How long will we go like this? Hoe lang ga je zo? So God does not want us to form another organization. Niet dat je een nieuwe organisatie opricht. And therefore there cannot be an 8th church. Er kan geen 8e gemeente zijn. Now coming back to the true and free Adventist church. Even terugkomend op de ware en vrije Adventisten. They have an organization. Ze hebben een organisatie. The True and Free Reformed Seventh-day Adventist Church in Kyrgyzstan is part of a reform movement within Adventism that emerged during the Soviet period.
It is separate from the Seventh-day Adventist Church, with its headquarters in the United States. So they have set up a parallel SDA organization. Dus wat ze eigenlijk gedaan hebben, ze hebben een parallele Zevende-dags Adventisten organisatie Can we opgezet. say this is the 8th church? Kunnen we zeggen dat dit de 8e gemeente You is? cannot say that. Dat kun je niet zeggen. You are still a 7-day Adventist, We zijn nog steeds Adventisten, but you don't have an organization. maar geen organisatie. Because there is already an organization. Er is al een organisatie. God has only 7 churches, Er zijn 7 gemeenten, no 8th church. geen 8e. Now, what is happening in the world today? Wat er gebeurt in de wereld vandaag. The world is trying to identify only the mainstream religions. Ze nemen alleen de hoofdreligies. There are too many religions, Er zijn te veel religies, too many groups. te veel groepen. Something has to be done. Iets moet er gedaan worden. Zo redeneren ze. And so they started where? In the United States of Ze America. begonnen in Amerika Started with the Department of War. met het departement voor militairen. Here it says, Department of Defense officially drops 180 faiths from military's recognized religion list. 180 godsdiensten worden geschrapt van de erkende lijst van militairen. Now in the Donald Trump's administration, Onder de Trump-administratie they changed this department's name. hebben ze de naam van dit departement veranderd. From the Department of Defense to the Department of War. Want eerst was het de afdeling van verdediging. En nu is het de afdeling van oorlog And they are geworden. living up to their name. En ze doen hun naam eer aan, Because the war is going on in the Middle East now. want de oorlog is gaande in het Midden-Oosten. The Trump administration likes war. Want de Trump-administratie houdt van oorlog. Now remember, the pen of inspiration tells us that Satan delights in war. Satan houdt van oorlog, lezen we. So now, with all these so-called offshoot organizations, Met al deze splitsingsgroepen it gives a hand to the mainstream SDA church. geeft het nu een hand aan aan de hoofd-adventkerk. No one is talking about the irregular lines. Niemand spreekt over onofficiële lijnen. Now they're talking about the offshoot organizations. Ze hebben het over afsplitsingsorganisaties. Talking about the independent ministries. En ze hebben het over de self-supporting, of de onafhankelijke To ministries. be offshoot. En ze zeggen, nee, dat hoort er niet bij. Dat zijn afsplitsingen. Listen to what our former GC president had to Kijk say. wat onze vorige president van de generale conferentie had te zeggen. Before I go there, Voordat ik hierheen ga, let's look at the list. kijk even naar de lijst. Here you have the list. Hier is de lijst. And then you have even the 7-day Adventists is recognized. Zevende-dagsadventisten worden erkend. And on the list they have even where it says no religion, NR. Ze hebben ook NR, geen religie. So now let's listen to our former GC president. Laat ons luisteren naar de vorige generale conferentie. But there are organizations that are called independent ministries, and you can find a great variety of them all over the world. People who simply have their own ideas, they want to push an agenda, and they don't really want to work closely with the church. They think they are either more purified than the church, or they don't need the church, or whatever it is. I don't know what their reasons are.
Really? He doesn't know. Yes, so Ja, dus hier zegt hij van... ja, al die organisaties, die onafhankelijke organisaties... ze willen niet met de kerk samenwerken... of weet ik wat voor reden ze hebben. So what he's trying to tell that God's work must not be done without church authority. En wat hij eigenlijk probeert te zeggen is... Gods werk moet niet worden gedaan zonder de autoriteit van de kerk. You have to work with the mainstream church. Je moet met de hoofdkerk samenwerken. Wasn't that the same argument during the time of Jesus Christ? Was dat niet hetzelfde argument in de tijd van Jezus? The disciples wanted Jesus to work with the Sanhedrin. De discipelen wilden dat Jezus zou werken met het Sanhedrin. But you have the power of choice. Maar je hebt een keuze. You can either work with the church or work without the church. Je kunt met de kerk samenwerken of And onafhankelijk. that is where Sister Ellen G. White is talking about the regular lines and the irregular En lines. daar spreekt zuster White over als ze het heeft over de officiële en onofficiële lijnen. Now here it says, the disciples had been much disappointed with whom? With Jesus. De discipelen waren erg teleurgesteld dat Jezus... That Jesus had not tried to secure the cooperation of the leaders in Israel. niet geprobeerd had om een samenwerking met de leiders in Israël te verzekeren. They felt that it was a mistake not to strengthen his cause by securing the support of these influential men. Ze voelden het als een fout dat hij zijn zaak niet sterkte door de ondersteuning van deze invloedrijke mensen te betrekken. So the disciples were disappointed with Christ. Dus de discipelen waren teleurgesteld in They Jezus. wanted him to be working with the Sanhedrin. Ze wilden dat hij samen zou werken met het Sanhedrin. But remember, when you work with the church, your hands are tied behind your backs. Maar als je werkt met de kerk, dan zijn je handen gebonden. It's not wrong to work with the church. Niet dat het per se verkeerd is. You have the choice to make. Je hebt de keuze te maken. But Sister Ellen G. White tells, Maar zuster White zegt heel duidelijk. if 100 laborers would step out of their regular lines, Als 100 werkers uit de officiële lijnen zouden stappen. and take up self-sacrificing work such as Brother Scheidman has done, En zelf opofferend werk op zich zouden nemen zoals broeder Shireman heeft gedaan. souls would be won to the Lord, Zouden zielen voor de Heer worden gered. and the gewonnen. workers would understand by experience what it means to be laborers together with God. En de werkers zouden door ervaring weten wat het betekent om samen met God te werken. Now I go to the organized church, Ik zit nog in de officiële gemeente. and the leaders have ordained me to be the first elder of that church. En de leiders hebben mij aangesteld om de eerste ouderling te zijn in die gemeente. And I'm very much in touch with the leaders of the church in India. In India heb ik dus veel te maken met de leiders in de gemeente. And whenever I talk to them, En als ik met hun spreek, they'll always say, well, I have to give a report to my higher up leader. dan hebben ze het altijd over, ja, ik moet een rapport geven aan mijn superieuren. They are only looking at man. Ze kijken naar mensen, They should look that they are the workers of God. maar ze moeten zichzelf zien als een werker voor God. God is the GC president. Want God zou de president moeten All zijn. of us are only workers for the Lord. En wij allemaal werkers voor hem. And if we have the Spirit, we can finish the work on this earth very soon. En als we die geest hebben, dan kan het werk spoedig worden afgesloten. So let's go back to Brother Lawrence. Laten we teruggaan naar broeder Lawrence. I turn? Yeah. Oh, he's taking a... Okay. So, friends, do not panic and do not let this shock you that the persecution is against
the mainstream SD church. No, it is not against the mainstream SD church, but against a group of Adventists that have separated themselves from the main SDA church called Free and True SDA. So what is he saying? Persecution is not against the mainstream SDA church. Wat hij hier heel duidelijk naar voren brengt, is dat de vervolging niet gericht is tegen de grote adventgemeenten, de officiële lijnen, maar tegen afsplitsingen. Persecution is against a group of people who have what? Separated from the main SDA church. Vervolging is er tegen een groep mensen die zich afgescheiden hebben van de grote So we get Adventkerk. one assurance Dus we hebben één verzekering. that when the time of trouble comes, Wanneer de tijd van moeilijkheden komt, churches that are listed on the list alleen gemeenten die op de lijst staan, will not face persecution. die zullen geen vervolging meemaken. Have you heard about this organization called the Conference of Christian World Communions? Heb je gehoord over deze organisatie, Conferentie van Christelijke Wereldcommunicatie? Our church Communions. is listed on this list. En ook de Adventkerk staat op deze lijst. And here you can see the Seventh-day Adventist Church is recognized. Yes, we are not seeking approvals from other people, but being recognized as a genuine Christian church is important. Ja, ze worden dus gezien als een erkende christelijke gemeente en staan op deze lijst. So what is important? Dus wat is nou belangrijk? Okay, you can see on the list the Roman Catholic Church. De Rooms-Katholieke Kerk is hier ook. So what is important? To be recognized as a genuine church. Dus wat is voor hun belangrijk om erkenning te hebben als een echte christelijke kerk? So the mainstream church wants to be in this list. Dus de gemeente wil in deze lijst voorkomen. But in the sight of man and not in the sight of God. Maar de mens kijkt er zo naar, maar zo is het niet in Gods. And because our church is in this list, Omdat onze gemeente op deze lijst staat, our leaders are invited in this ecumenical movement. daarom worden onze leiders uitgenodigd in deze ecumenische beweging. Now, when you watch the next video, it talks about my country, In de volgende video zie je mijn land. where there is a Hindu practice En daar was een hindoe praktijk where they give thanks to the God of light. en ze danken daar de God van het licht. And here our leaders were participating. En onze leiders waren daar deel van. And I know one of the leaders. Ik ken ook één van hun. He was the director for the publishing house. Hij was de directeur van het uitgeverswerk in India. And since I am an artist and a political cartoonist, Ik ben een kunstenaar en ook een politieke cartoonist. as a freelancer, I used to work for him. Als een freelance werkte ik voor hem. And I was surprised to see him here. En ik was erg verrast om hem hier te zien. Gunon Diop to join hands for lighting the traditional lamp. Let's give a big round of applause, my friends. So before they start the session, Voordat ze deze sessie begonnen, they will appease the God of light. ja, brengen ze hier eer aan de God van het licht. So what's happening? Met die kaars. Dus wat gebeurt hier? Why are we giving the medal to the Pope? En hier, waarom geven we een medaille aan de paus? Why do we have such articles? Waarom hebben we zulke artikelen? That the Vatican hasn't the slightest interest in Seventh-day Adventists. Dat het Vaticaan geen interesse zou hebben in zevende-dagsadventisten. Let's quit making disparaging accusation about them. Ja, laten we stoppen om beschuldigingen te uiten. You go on Google and find out who is
Lawrence Siebold. It will tell a lot. Weet je wie Lawrence Siebold is? Als je die naam opzoekt, dan zal het je heel veel vertellen. Why do we have such meetings Waarom hebben we zulke vergaderingen? about Adventism and Catholicism in a changing world? Adventisten en katholieken in een veranderende wereld. Wat kunnen we van elkaar leren? And then next we have whom? We have Barry Black. En dan hebben we Barry Black. Okay, I'm struggling a bit with this. Okay, here. Why does he have that picture there behind him meeting the Pope? Waarom heeft hij hier die foto daarachter, dat hij de paus ontmoet? He's a Seventh-day Adventist. Hij is een zevende-dags He's the Adventist. chaplain for the Senate in America. Hij is een chaplain van de Senaat in Now, Amerika. this interview was done by CNN. En dit interview werd afgenomen door CNN. But when the Adventist News Channel interviewed him, Maar toen het Adventistische nieuws hem interviewde, that photo frame was not there. was die foto niet in de achtergrond. And so the Lord is saying, En zo zegt de Heer. the Lord has what? A controversy with his professed people in these last De days. Heer heeft een strijd met zijn belijdend volk in deze laatste And dagen. it says in this controversy, men in responsible positions Het zegt in deze strijd mensen in verantwoordelijke posities will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. zullen een weg inslaan die precies tegengesteld is aan die door Nehemia werd You gevolgd. can read Nehemiah chapter 13. Als je kijkt naar Nehemia 13. They will not only ignore and despise the Sabbath themselves, Ze zullen niet alleen de Sabbat verachten en aan de kant zetten, But- zelf, but they will try to keep it from others by burying it beneath the rubbish of custom and tradition. maar zullen het ook proberen weg te houden van anderen door het te begraven onder de rotzooi van gewoonte en traditie. And so our leaders in our church itself will ask you to keep Sunday. Daarom zullen de leiders in de gemeente zullen ons vragen om zondag te gaan houden. Why? Because the whole world will be Catholic again. Want de hele wereld zal weer katholiek worden. Something new is coming. The greatest triumph of the church in all of world history is coming. When the whole world will become Catholic, the entire world. What did he say? Wat heeft de Heer gezegd? When the whole world will become De Catholic. hele wereld, er komt een tijd van triomf voor de katholieke kerk, want de hele wereld zal katholiek zijn. Obviously, we are going to be enemy number one. Zeker weten zullen wij doelwit nummer 1 worden. Exactly the fulfillment of Bible prophecy. Een vervulling van de Bijbelse profetie. That all the world will wonder after the Dat beast. de hele wereld het beest met verbazing achterna zal gaan. We like to thank the Lord for giving us all this information. We mogen de Heer dankbaar zijn voor al deze informatie. For what God is giving us. Wat Hij ons geeft. Because very soon the Sabbath Sunday issue will hit us. De Sabbat-zondag kwestie zal op ons afkomen. It will be the great test of Het loyalty. zal de grote test van trouw zijn. And then the line of distinction and separation will take place. Het zal dan zijn dat de scheidingslijn getrokken gaat worden tussen diegenen die hem dienen en die hem niet dienen. Between those who serve God and those who serve Him not. Ja, diegenen die God dienen en wie hem niet dienen. You may be Adventist today. Je mag vandaag Adventist zijn, But when the test comes, maar als de test komt, you may have a name, mag je een naam but you hebben, may not live up to that name. maar maak je die naam ook So waar. God is giving us this so that we will prepare to stand against the tempest of opposition and wrath. En God heeft dit geopenbaard, zodat we mogen staan in de storm van oppositie en toorn. So when the Sunday law comes, Wanneer de zondagswet komt, the question is is de kwestie, de vraag. can the true SDA please stand up Kunnen de ware zevende-dagse Adventisten alsjeblieft opstaan in a time of storm? in een tijd van storm?
will we stand up for Jesus. Zullen we dan staan voor Jezus? I pray that we will make the right decision. Ik bid dat we de goede Because keuze zullen maken. we know Jesus is coming soon. Want we weten dat Jezus spoedig komt. He is the King of Kings Hij is de koning der koningen. who is coming very soon. Heel spoedig. Yes, the King is coming, Ja, de koning komt. and this day is going to be a reality. En deze dag zal realiteit zijn. Therefore, we have to put our lives in order. Daarom moet ons leven op orde komen. The investigative judgment is going to end soon. Het onderzoekend oordeel zal snel afgesloten The worden. sealing work will end. En het verzegelingswerk. And I pray that we will be ready. En ik bid dat we voorbereid zijn. Because Jesus said, Want Jezus zei, behold, I come quickly, zie, ik kom spoedig. and my reward is with me, En mijn loon is met mij. to give every man according as his work shall be. Om een ieder te geven naar zijn werken. May God bless you with this message. Mogen God u zegenen met deze boodschap. It's not to put fear into your hearts, Niet om u bang te maken. but remember, put faith above fear. Geloof boven angst. May God bless you. God zegen. Let's kneel down for Laten we prayer. bidden. Our gracious and eternal Father, Onze genadige hemelse Vader. thank you for the promise you have given us Dank u voor de belofte die u ons gegeven heeft. that you will be coming back again. Dat u terugkomt. For your reward is with you, Want uw loon is met u. to give every man according as his work shall be. Om een ieder te geven naar zijn werken. And I pray, Lord, as the test will come upon each one of us, We bidden wanneer de test komt over een ieder van ons. that we will make the right decision of our life. Dat wij de juiste beslissing mogen nemen. May fear not take control of us, Laat de angst geen rol spelen. but may we have that faith, En ons beheersen. Maar laten we dat that geloof faith hebben. that can endure weariness, Die vermoeidheid. that faith that can endure delay and hunger. Geloof wat uitstel en honger kan verdragen. We can have that faith Dat we dat geloof kunnen hebben. unless and until we experience Jesus Christ in our heart. En dat kunnen we alleen meemaken wanneer we Christus ervaren in ons hart. Thank you for hearing our prayers. Dank u dat u ons gebeden For I beantwoordt. pray in Jesus' name. Ik bid het in Jezus' naam. Amen. Amen. Just to remind each one of you, if you want my PowerPoint, you can have them. Als u mijn PowerPoint wil hebben, dan kunt u een kopie Just krijgen. give me your email address Maar geef mij dan uw e-mailadres. and you will have it. Dan kunt u het krijgen. But you'll not have the videos because the size is very big. Ja, alleen de video's kunnen daar niet in, want die zijn te groot. But if you want, I can still send the videos to you separately Maar on email. ik kan het apart misschien sturen. So may God bless you. God zegen u. Sorry for the delay, but you have a good appetite for breakfast. You are forgiven. Sorry voor het Only this uitstel. Well, before we go into breakfast, Voordat we naar het ontbijt gaan, we thank the Lord and Brother Diva for this message. wij danken de Heer en ook broeder Diever voor deze boodschap. And once again, this is again an invitation not to be vacillating. To be? Not to be vacillating. What do you mean by that? Vacillating. Vacillating. I don't know that word. You know that word? No. Oh. Oh. Yeah, very, very unsure and you know, like Ja, het roept op dat we niet onzeker hoeven te zijn. what the Lord asked the disciples of John, why did you come into the desert? Wat gevraagd werd van, waarom ben je gekomen naar de woestijn? Wat ben je komen zien? To see a reed being tossed to and fro Om een riet te zien wat beweegt in de wind. by the wind, symbolizing the weakness of man going in one direction and then into the other. Wat de zwakheid van de mens voorstelt en ook van de leiders specifiek, die heen en weer gingen. Many are weak in vacillating
on the very subject Brother Dever just presented. Velen zijn zwak over dit onderwerp. Today, Vandaag they may believe what he presented. geloven ze het Tomorrow, they doubt again. en morgen twijfelen ze opnieuw. That is a reed being tossed to and fro in the desert. Dan ben je een riet die heen en weer gaat. So the disciples of John could not see that in the Savior. De discipelen van Johannes zagen dat niet in Jezus. So this is a call for you to stand firm Het is een oproep voor u om standvastig te on staan the principles that you have seen in this camp meeting. in de principes die je geleerd hebt en gezien hebt in deze campmeeting. And as you saw, it's right from the spirit of prophecy. En het komt uit de geest der profetie. Not two sides. You will be forced to pick up one side. Ja, je kunt niet op twee gedachten blijven hinken, twee kanten. Je moet één kant kiezen. The society today will like both. En we leven in een gemeenschap, in een samenleving die graag van beide wallen wil eten, zouden wij zeggen. But you need to take one. Maar we moeten één kant kiezen. Okay. When you hit the ringing of the bell, it's time to eat. Als de bel gaat, dan is het tijd om te eten. God bless. En ziet u straks om 10 uur. Hè? God zegen.